Het verkrutglas. Tomke en Jannejoe hadden hele morgen in de tuin boaten. Hoi. Hoi. Maar nu ben ze in de keuken, bij Cornelia. Wil je mij helpen, Tomke en Jannejoe? Ik zal poffertjes bakken. En dan kunnen we die aasten in de tuin opeten. Het is zo mooi waar. Oh, joepie. Poffertjes. Daar ben ik gek op. Doe ik, Jannejoe? Ja. Ja, mijn poeder en zoeken dat dus met altijd. Cornelia zet de poffertjespannen klaar. Oké. Romke hoeft Cornelia net te helpen. Hij verveelt hem een beetje. Ik wacht je wel in de tuin. Hé, wat zeg ik daar? Daar lijkt wat op de tafel. Wat zou dat nou wezen? Het lijkt wel een glas. Nieuwsgierig pakt Romke het ding vast. Hij beschot het van alle kanten. Soks heb ik nog nooit gezien. Zo is er soms doorheen schenken, hè? Romke doet het glas voor de tafel en shot het erin. Maar wat kroept er krekt oer de tafel heen? Een spintje. Oh! Het spintje wordt een hele grote spin door het glas. Romke schrikt. Hij smiet het glas op een groen en draaft naar Cornelia. Help, Cornelia! Help! Romke, wat is er aan de hand? Er zit een muister in de tuin. Een heel groot muister. Ik heb hem zelf zien. Nou, we hangen muisters in de tuin, Romke. Ja, wel weer. Hij zit op de tuintafel. Kom erbij. Dan zie ik het je schellen. Sorry hem eerst maar even. Oké. Dan maak ik de poffertjes verder klaar. Oké. Tomke en Jannejoe rennen achter Romke aan de tuin in. Bij de tuintafel pluwen ze steen. Nou, hier heb ik dat muister zien. Hij hier een heleboel poten en hij weer zwart. Ik zoek je muister, Romke. Hast het dreamt zeker. Net weer. Ik heb hem zien. Echt weer terug een glas. Waar is dat glas nou? Oh, daar. Ik heb het glas onder de tafel smitten. Zo bang wie ik. Tomke pakt het glas van de groen en dan begint het te lightjen. Oh, Romke. Nou haast toch een vergrut glas, jongen. Daar had Jannejoe en ik van de morgen met water. Een verkrut glas? Wat is dat nou weer voor een ding? Oh, als het toch zijn glaasjes, Romke, dan wordt alles volle grutter. Ik denk dat je toch een spintje zien hast. En dat ligt heel grut onder het vergrutglas. Dus het wie geen echt muister? Nee, het wie een leef liet spintje. Alle biscuits worden onder dat glas grutter. Kist ze dan beter zien? Ja. Kom, Tomke. We zieken wat lietse beestjes op. Dan kunnen we het Romke Sjen litten. Oh ja. Zo. Zo, daar zit al een engeltje met stipjes op een reg. Oh ja. Voorzichtig shot Romke trok het verkrutglas naar het engeltje. Oh ja. De stipjes binnen nou heel grut, Tomke. Oh, hij had ik eigen. Ja. Ze ziekje alle je lietse bestjes in de tuin op. Een spintje. Een steenkrobbe. En een slakje, een emelder. Romke kan ze nou heel goed besjen. Goh. Nou ben ze grut. Cornelia komt de tuin in, met de poffertjes. De poffertjes ben klaar, jongens. Keer maar gauw aan de tuintafel zitten. En, hij je met muister al voen? Ja. Er binnen een hele protte muisters in de tuin, hè, Romke? Ja, ja. Cornelia deelt de poffertjes uit. De band doet er boter en zoeker op. In ien helpt Romke het verkrutglas weer te voorschijn. Het was toch maar dat verkrut glas, Romke.
ik wil zien hoe krijgt mijn poffertjes nou binnen. Het liet je nou wel pannenkoeken. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.